Ik ga kiezen voor het gedicht In Memoriam Pieter. Dat is skreun toch mijn tante Titie. Tante Titie die is omkwam in Amerika bij een slim ongeluk. En ik ga haar nooit kennen. Maar ze was een talentvolle vrouw en ze had hele mooie gedichten en ik tekeningen achterlitten. En ik ben door haar verneemd en ik vond het wel toepasselijk om een mooi gedicht van haar voor te dragen. Wij hebben mijn broer onder de bjem gebracht, op het plak dat de deren wennie. Maaien hebben wij hem gebracht onder de bjem. En doet hij voorbij weer, stierne us eigen vol tranen. Wij hebben mijn broer onder de bjem gebracht. En doet de wien de kele toeken beroezen, wie hij al voorbij. Maar altijd, als de eigen van hem te goen stenen, binnen wij op het plak onder de bjem en is hij voorbij. Het gaat over het verlies van een broer, van mijn tante en van mijn mem. Maar eigenlijk gaat het voor mij ook over het verlies, want deze tante is 3 jaar later ik verstonden, over het verdriet wat ik altijd in die mem geregen te zien weer. En die laatste strofe, daar gaat het voor mij over.